Het is op dit moment 9:09 en ik zeg... Goedemorgen! Tegen Jillis, tegen Daniel en tegen Kiara. Kortom, ik zeg goedemorgen tegen Helit hier bij mij in de studio. Hallo! Hi. Goedemorgen. Misschien aan de andere kant van de radio denk je van... ja, Helit, die ken ik nog niet. Nou, zorg maar dat je ze leert kennen, want ze klinken als een klok. Zometeen draai ik hem helemaal. Eerst wil ik natuurlijk kennis maken met jullie. Jillis op de bas, Daniel op de drum en Kiara op de zang. Yes. Jij bent liedzangeres, is eigenlijk Kiara. Dus jij krijgt dan de eer om Helit verder voor te stellen. Wat is Helit? Helit is een indie poprockband met blues-invloeden uit Den Haag. En wij zijn nu ongeveer zo'n 3 jaar geleden zijn wij samengekomen. En tot die tijd hebben we eigenlijk best wel veel verschillende leden gehad. Zijn we gaan ontwikkelen. En hebben wij eigenlijk nu echt onze stijl gevonden. En is dat allemaal samengekomen in Keep You Near. Ja, want jullie zitten al vanaf het begin ook erbij, Jillis en Daniel? Nee. Oh. Ik ben er denk een halfjaartje geleden bijgekomen. Helit bestond daarvoor al best wel lang. Heeft veel verschillende bandleden gehad. Toen ben ik erbij gekomen als drummer en Jillis als bassist. En zijn we daarin verder gaan bouwen. Ja, Jillis, hoe is het om dan in een eigenlijk al bestaande band... dan maar gewoon te gaan starten en te beginnen? Dus je moet natuurlijk de nummers die er al zijn, moet je uit je hoofd leren. Het scheelde al wel dat ik Kiara kende en ik gelukkig al van hiervoor. We hadden al een keer samen opgetreden. Oh, oké. Okay. Dus, ja, en natuurlijk snap ik dat je de nummers moet kennen. Maar wat als je gewoon, weet ik veel, Daniel echt een onwijze zak vindt? Ja, nou, dat is ook eigenlijk zo. Maar nee. Het was eigenlijk als in een warm bad vallen. Iedereen in de band is echt super gaaf. Het is wel ook interessant om te zien dat we allemaal van een hele andere muzikale achtergrond komen. Maar dat maakt het samen schrijven in deze samenstelling juist ook wel hartstikke leuk, denk ik. En Kiara, wat betekent de naam Helit? De naam Helit? Ik heb die vraag zo vaak gehad. Ja, maar het is een hele terechte vraag, zeg ik het zelf. Ja, deze naam is tot stand gekomen toen onze vorige drummer, een hele goede vriend van ons, die zat op de bank met zijn moeder met een zak chips. Okay. En zij waren aan het filosoferen over een bandnaam. En toen kwamen op verschillende versies van het woord Helit. Dat stamt dus af van een woord van het samenkomen, het verenigen en het aansteken van mensen. Dachten, nou, dan geven wij onze eigen interpretatie daaraan dat het aansteken van mensen met onze muziek is. Okay. En zo is Helit gevormd. Dit is een veel filosofischere achtergrond dan ik eigenlijk dacht bij deze band. Ja, maar dat is ook letterlijk hoe het zeg maar tot stand is gekomen. Ja. Is het lastig om een bandje te beginnen in Beatstad Den Haag? Daniel, kijk ik heel even naar jou. Drummer Daniel. Je hebt natuurlijk superveel mensen en bandjes die wat willen proberen. Ja. Dus jij moet een manier vinden om daarin soort van uit te steken. En ik denk dat wij dat best wel goed hebben gedaan. Vooral met onze opname, mix, hoe het allemaal samen is gekomen. En onze marketing, vrouw Kiara, die dat allemaal regelt. Oh, dat doe je ook nog erbij. Ja. Met ook de marketing van Helit. Zeker. Ja, ja, ja. En volgens mij is het best wel gelukt. Maar het blijft natuurlijk een uitdaging elke dag. Want Jillis, van de bassist, ik kan me voorstellen dat het ook soms een beetje ellebogenwerk is hier in Den Haag. Er zijn zoveel bandjes hier. Ja, het is wel. Er is flinke competitie. En ik denk dat de meeste bandjes gaan gelukkig wel goed met elkaar en zijn vriendelijk tegen elkaar. Maar het is wel vechten voor je plekje. Dus je moet niet over je heen laten lopen. En ik denk dat we dat doen we niet. Ook heel goed. Heel goed. We staan wel op onze strepen. Heel goed. En Kiara, stel je staat vorige zomer op Beatstad en je ziet Prinses en de Geit, je ziet Sommieu, je ziet Direct, je ziet Goldband. Denk je dan van, op een dag? Dat is natuurlijk de ultieme droom. Ja? Ja, zeker. Het strand van Scheveningen voor 50.000 mensen of zo? Ja, zeker. Ja? Is dat de droom? Ja, dat is de droom. Ja, goed. En ja, de droom is dan vandaag begonnen, want het allereerste singeltje is uitgekomen. Keep You Near. Yes. Kiara, hoe do you keep near? Nou, eigenlijk is het... Keep You Near is echt een soort reminder aan mezelf om mensen die juist niet zeg maar helemaal met jou als persoon eens zijn, dat je die juist niet dicht bij je houdt. Dus het is eigenlijk meer... De chorusline is I won't keep you near. Ja. En dat is eigenlijk puur voor de mensen die zeg maar jou bijvoorbeeld niet accepteren. Je hebt zoveel verschillende meningen tegenwoordig en heel veel mensen die bijvoorbeeld zeggen van oké, ik heb een beeld van jou. En dat is hoe jij in mijn ogen moet zijn. Ja. En soms dan kan je bijvoorbeeld denken van oké, maar ik heb nu zoveel verschillende meningen gehoord. Ik heb eigenlijk, weet niet meer, wat is nou eigenlijk mijn beeld? En
op een gegeven moment dan is Pioneers voor mij echt die reminder van oké, blijf gewoon bij jezelf. Dus eigenlijk een middelvinger naar de meningen. Eigenlijk wel. Ik ga hem hier draaien op de NAGFM voor het allereerst. Wie kondigt hem aan van jullie? Kiara. Alright, dit is Keep You Near by Hail It. I can't keep up the fight. When I look in your eyes, you desire my life. Turning down the hands that you offer to me. Lies that will be tied to my name. Oh, to be as you please is expected of me. If I whisper in your ear, I'm not made for your plan, will you stay? Luister naar Keep You Near. Wij zijn te vinden op Insta onder Hail It The Band. Op Spotify onder Hail It. En dankjewel. Nou, ik heb niks meer aan toe te voegen, Kiara van Hail It. Dankjewel. En die ga je vaker horen hier in Den Haag.